Bob de Voogd. Bob de Voogd. Bob de Voogd en Galema. De bal komt hoog op het lichaam van Mats de Groot. De eerste strafcorner van de wedstrijd is voor Oranje-Zwart. Van der Weren. Van der Weren rechtstreeks en wat een knappe redding van Jaap Stokman. Hofman. Inslag via Jenneskens. Jenneskens met een backhand. En daar de kans en de goal van Boon. Tom Boon. 1-0 voor Bloemendaal. Het is de eerste keer dat Bloemendaal in de cirkel komt van Oranje-Zwart. En het is meteen raak. Bij deze stand is Oranje-Zwart nog steeds landskampioen. Maar nu wordt het echt spannend. Dabans. De Spanjaard geeft mee aan de Voogd. De Voogd. Daar is een kans. En goede redding weer van Stokman. Naar de backhand van Gabriel Dabange. Briels. Briels zet aan. Komt voorbij Jenneskens. Briels. Briels. Briels geeft voor. En daar is de goal van Dabange. En de 5000, voornamelijk Eindhovense toeschouwers, kunnen hun geluk niet op. En iedereen springt om de nek van Dabange. Maar deze treffer komt toch voornamelijk op het konto van Thomas Briels. Die voortreffelijk zijn man voorbij gaat. En hem met een leep wippertje neerlegt voor de stick van Gabriel Dabange. Briels. Briels. Begint weer eens aan een dribbel. Farid legt terug en daar is de goal van Jelle Galema. 2-1 voor Oranje-Zwart. Het kon niet uitblijven. De defensie wordt hier omspeeld door Briels. Farid doet het dan geweldig en legt hem neer voor Galema. Briels is een wereldhockeyer geworden. In een paar jaar tijd bij Oranje-Zwart. Bloemendaal heeft 2 goals nodig om in ieder geval een verlenging af te dwingen. Bovendeert. Bovendeert claimt hier een strafcorner. Maar ik heb toch sterk de indruk dat Bovendeert de bal speelde op zijn eigen voet. Hier zien we Bovendeert. Ja, dit is een enorme fout. Bovendeert claimt de strafcorner waar hij beslist geen recht op heeft. Hij speelt de bal op zijn eigen voet. Onterechte strafcorner voor Bloemendaal. En die gaan er vaak in. Boon. Boon. De redding van Jenneskens. En het oogpunt van rechtvaardigheid is het wel goed dat deze er niet in gaat. Van der Weren. Nog altijd Van der Weren. Van der Weren. Een veldgoal. Een veldgoal van Mink van der Weren. De strafcornerschutter. Dit moet toch allemaal wel goed genoeg zijn voor de tweede landstitel in de historie van Oranje-Zwart. Een loepzuivere uithaal met de backhand van Mink van der Weren. Derde strafcorner in de wedstrijd voor Bloemendaal. Boon. Boon. Oh, wat een mooie redding. Fantastische redding. Ja, hij gaat juichen. Dit is zijn afscheidscadeau aan het publiek in Eindhoven. Een super redding van Jenneskens. Jolie. Nog een redding van Jenneskens. Die bal komt hoog terug. Even kijkt Wijsmuller nog. Komt daar voordeel uit? Komt er nog een kans uit voor Bloemendaal? Fluit ik niet te vroeg. En toen hij zag dat dat niet het geval was, geeft hij alsnog de strafcorner. De stop van Kessing. De push van Tom Boon. 3-2. De sleep. Ik heb de indruk dat hij door de benen gaat van de doelman. Van der Weren. Nog een hoge bal. Die ruim over Schuurman heen gaat. De fotografen staan al voor Van de Heuvel. Die zich met 20 seconden te gaan nog een keertje opwindt.
Maar hij krijgt nu al een staande ovatie. De hele ploeg van Oranje-Zwart krijgt een staande ovatie. Gisteren was het 3-2 voor Oranje-Zwart. Vandaag is het 3-2 voor Oranje-Zwart. Dat lijkt spannend, maar het was het beslist niet. Oranje-Zwart is landskampioen. En het komt ze toe. Het komt ze toe. Ze waren de beste, ze zijn de beste. Ze zijn het seizoen begonnen als favoriet. Ze werden tweede in de reguliere competitie achter Kampong. Maar ze hebben hier Bloemendaal twee keer van de mat gespeeld. We hebben vorig jaar na de verloren finale gezegd, dit willen we niet nog een keer overkomen. We willen gewoon nu voor die titel gaan. Ik kan je vertellen, Filip, dat duurt een jaar heel erg lang. En het is niet te bevatten, joh. We hebben echt zo ongelooflijk goed gespeeld vandaag. We hebben ons beste hockey voor de finale bewaard. En daar hikten we eigenlijk tegenaan het hele seizoen. En dat we het zo thuis af mogen maken, ja, dat is het cadeautje. En, Eindhoven staat in brand wat dat betreft.